When acetate films are stored too warm and moist, vinegar syndrome can develop. This is also the case when a 35mm film copy is lacquered to make damage invisible again. It is a slow, irreversible process, which starts with a slight vinegar smell. A chemical process begins to form, which slowly starts to accelerate. In phase 2, the acetate material starts to deform locally, which can start from the middle, but also from the beginning or end. The copy is still reasonably good and safe to display, preferably with a projector with a straight film track. In phase 3, stains become visible and powder is released. At this stage, you need to start taking precautions. Avoid touching the film with your hands. Use rubber gloves. No cotton gloves. Cover your face with a protection, for example the one you also use with a xenon lamp replacement. Then you can't accidentally touch your face. Work in a well-ventilated room, and don't smell the film. The fumes caused by an irreversible chemical process can cause problems in your mucous membranes or lungs for a long time if you do smell them. If you were to project a film copy anyway, you would also be in danger. The harmful particles are released into the air during projection. Only with a strong targeted air extraction would this still be justified. Again, phase 3. Store acetate films in a cool and dry place. Store vinegar syndrome films separately. The fumes can contaminate healthy acetate material. Spool the 35mm film tightly, and you may store it in a film can, but not airtight, otherwise the process will be accelerated even further. Do not touch the vinegar material with your skin, and protect your face, so that it is not accidentally touched by your hands, or gets into your eyes. Use rubber gloves and face protection. Work in a well-ventilated area, or outdoors. If you are going to project anyway, make sure you have good air extraction. In the previous vinegar video Prince Electron, you could already see how the 35mm film starts to behave. The image no longer stands still, and wants to walk out of the film pad. As a result, the perforation in the projected image could be seen for a while. It can also happen that the sound sometimes sounds out of tune. The last phase is the end. The film starts to warp. Crystals form, or the layers stick together. When unwinding, the acetate material then tears up. Unfortunately, the only thing left is to dispose of the film copy. It is striking that most vinegar syndrome film copies are still excellent in color. Fortunately, there is still enough acetate material well preserved to watch a newsreel item from a radio museum in the 70s. Een unieke verzameling van zo'n 150 fonografen en grammofoons is te zien in het eerste fonografische museum van ons land aan de Elandsgracht in Amsterdam. Het was de Amerikaan Thomas Alva Edison die in 1877 de fonograaf uitvond, het eerste instrument voor geluidsregistratie en weergave. De conservator van het museum en eigenaar van de collectie, Harry Belle, demonstreert hier hoe dat in zijn werk ging. De met een naald in tinfolie gegraveerde geluidsimpulsen kunnen nu via een toeter worden gereproduceerd. Om de resultaten van deze revolutionaire vinding te horen, liepen de mensen overal in de wereld te hoog. In de laatste decennia van de vorige eeuw werden de spreekapparaten, zoals ze wel genoemd werden, steeds verbeterd. De permanente expositie laat daar tal van voorbeelden van zien. Met behulp van wasrollen kon men al gauw een eigen fonotheek samenstellen. Om het geluid te versterken kregen de machines grotere horens. Nog voor de eeuwwisseling was er ook al de grammofoon met zijn veerwerk en zijn zwarte ronde schijven, waarvan het geluid op eenvoudige wijze getemperd of versterkt kon worden.
In de jaren 30 waren er al fabrikanten die hun grammofoonplaten een wat fluorescent aanzien gaven, vanwege vraag uit de markt, zoals dat tegenwoordig heet. En nu is er dan als nieuwste geluidsdrager de compactdisc, een kleinere ronde schijf waarvan de geluidsinformatie niet meer met een naald, maar met behulp van een laserstraal wordt afgetast. Verwacht mag worden dat ook dit nieuwste product van de elektroakoestische industrie uiteindelijk eveneens terecht zal komen in het Fonografisch Museum. De ontwikkeling van telraam via rekenliniaal en rekenmachine naar de computer is te zien op de tentoonstelling Mens en Computer in het Museum voor het Onderwijs in Den Haag. Hier worden onder andere leerlingen van scholen vertrouwd gemaakt met de werking van deze elektronische apparatuur die uit het moderne leven niet meer is weg te denken. Ook de veelbesproken chip is er te zien, de microcomputer die in allerlei apparaten kan worden ingebouwd en waarmee de automatisering in de industrie bijvoorbeeld aanzienlijk kan worden versneld. Men zegt dat de chip ons leven ingrijpend zal wijzigen en wellicht de werkeloosheid zal doen toenemen. Feit is in ieder geval dat dit kleine apparaatje precies zoveel mogelijkheden bezit als vroeger deze totale apparatuur. Op de tentoonstelling leren kinderen van het basisonderwijs met behulp van een groot model van een speelgoedcomputer hoe zo'n apparaat een programma afwerkt. Ook wordt er gedemonstreerd met een kleine computer waarmee de juiste spelling van een woord gecontroleerd kan worden. De computer noemt iedere aangeslagen letter en geeft aan of het woord goed of fout is gespeld. Try that.